zoals je ziet zijn we in Café Het Klavertje. Dat café wat van mijn ouders is geweest en wat ik daarna had overgenomen. Nu denk ik voor 10 jaar ongeveer. Daar zijn we nu. En je gaat ermee stappen? Ja, nog een kleine 1,5 week. En dan hou ik ermee op. Is het genoeg geweest? Gaan we andere dingen doen. Du bist wat de verste klant, Jenne? Ja, eigenlijk al. Ja. Ja, ik ben een onder hier in het West. Ik kan mijn handicap alles. En maar voor hen heb ik elke week hier. Waarom kom je dan graag? Ja, voor ik het zelf giet en je komt altijd dezelfde hebben. Ja? Ja. En ja, ik wil hier in Wout en vooral hier in het Klavertje ja, heel goed geaccepteerd als boerenjongen. Ja, ja. Als ik in jou kijk, zeg dat genoeg. En waarom kom je hier dan graag? Ja, dat is. Dat is toch wel van de mensen die achter de bar zitten, denk ik. Ja? Ja, het is toch wel een sfeer wat je ziet hier, ja. Ik denk dat dat wel de hoofdreden is. Daarom kom ik op vrijdag en net op sneeuw. Vanwege... Vanwege de dames achter de bar. Ja, ja. Dat ben wel een leuke verhaal. Ja, het is altijd gezellig. Oké. Ja. Ja. Hey, dat ik wat een eegje op. Nee. Ja. Nee, maar het is gewoon gezellig. Dan brengt de jong hier, het gaat de microfoon en Ja? ja. No? Ja, ja. Is toch wat jongen? Ja, ze zijn toen voor wol. Dus, ja. Kijk eens. Ha, goeie. Hallo. Hey. Hoi. Hey. Gezellig hè? Ja. Ja. Ja toch? Hij is ik wat een verste klant hier, zegt hij. Ja, zeker, zeker. Ja. Veel plezier vanavond hè? Ja. Kan hij goed zingen? Hij kan supergoed zingen. Ja, moet je hem een liedje aanvragen. Because the night belongs to us. Because the night belongs to lovers. Because the night